naam is Hans de Wilde. Ik ben dirigent van het NL Stendenkoor. De hoeveelste passie hier in Leeuwarden zal het ongeveer de 15e, 20e zijn. Ja. Hoe begon de liefde? Voor Bach? Ja, denk ik toch wel in mijn hele jonge jaren in de brassband waar we wel eens iets van een O halb vol bloed und Wunden gespeeld hebben tijdens Goede Vrijdag. Maar het is eigenlijk pas begonnen nadat ik tijdens in mijn opleiding jazz, trompet, erachter begon te komen dat Bach eigenlijk wel zeker zo swingt als dat de jazzmuziek swingt. Zijn er raakvlakken? Ja, er is, zeker. De drive en met name de baslijnen bij Bach, die zijn gewoon echt vergelijkbaar bij walking bass in de jazzmuziek. Zeker. Dat is muziek, hè? Er wordt veel van elkaar geleend, hè? Er wordt veel van elkaar geleend. Bach was zelfs gewoon ook iemand die leende heel veel van zichzelf. Ook interessant. Ja, er wordt heel veel geleend. En ja, natuurlijk, er is ongelooflijk veel muziek. Maar ja, er is goede muziek en er is slechte muziek. Er is niks tussen, hè? Wat mij betreft niet. Ja, hier werken wij met het NHL Stendenkoor. Dat zijn medewerkers, oud-medewerkers, docenten, studenten. En dat is een mengelmoes, alles van bij elkaar. En de medewerkers en docenten zijn een vrij hechte groep. En de studenten, ja, het ene jaar hebben we er 12 en het andere jaar hebben we er 5 of 6. Dat wisselt. Twee passies. Je kent heel veel mensen die aan één wel genoeg hebben. Ja, waarom? Ja, dat wij twee kunnen doen, dat is uitzonderlijk en heel erg bijzonder. En daar ben ik ook eigenlijk ongelooflijk trots op. Waarom? Hoe bent u op dat idee gekomen? Het ligt natuurlijk voor de hand, ja. Maar ook weer niet. Nee, nou dat is ook dat kan ik ook uitleggen. Wij hebben hier een college van bestuur die ook wel eens wisselt van samenstelling. En een aantal jaar geleden had ik de vraag bij het college van bestuur neergelegd. College van bestuur, heeft u liever dat wij dit jaar de Matthäus uitvoeren of de Johannes? Waarbij een van de leden van het college van bestuur zei, nou, beide. En mijn eerste reactie was gelijk van, dat is onmogelijk. Dat krijg ik qua repetities niet. Ik moet dan 2 passies in 1 generale stoppen. Maar uiteindelijk was daar dus iets in mijn hoofd geplant wat er niet meer uit wou. Ik denk, ja verdorie, het zou toch moeten kunnen als ik het heel slim aanpak met repetities en dergelijke. En toen ben ik het avontuur aangegaan vorig jaar. En het is echt heel erg goed bevallen. En dat doen we nu voor het 2e jaar weer. Ja, het is echt heel erg mooi om te doen. Waar ligt, even puur technisch, waar ligt de uitdaging met zo'n grote groep mensen? De samenzang of toch ook? Ja, de uitdaging blijft gewoon, houden we de beide passies in ons hoofd goed uit elkaar? Er is bijvoorbeeld 1 klein koraal, dat wordt in de ene keer wordt het 1 keer gezongen, maar in de andere wordt het 2 keer gezongen met een nieuwe tekst. Ik hoop maar dat ze dan die tweede keer ook daadwerkelijk gaan zingen. Er zijn kleine verschillen. Je moet je hoofd er enorm bij houden. Maar ja, in principe is het gewoon, als je 1 keer aan, tenminste voor mij is het zo, als ik 1 keer aan de Matthäus begin, zit ik in de Matthäus. Als ik aan de Johannes begin, vanaf maart 1 zit ik in de Johannes. Dus dat, ja. Bestaat er iets groters, mooiers dan die beide passies? Boven alles verheven is Bach, zeg ik altijd als het om de muziek gaat. Dat is een cliché, maar er is een Argentijnse componist, Mauricio Kakel heeft het ooit mooi gezegd. Er zijn wel muzikanten die niet in God geloven, maar er zijn geen muzikanten die niet in Bach geloven. Wat is het verschil tussen die beide passies? Ja. De een is langer dan de ander, de een is eerder geschreven dan de ander. Ja, de een is langer. What's the difference? What's the difference? Moeilijk te
ik ga even weer van mezelf uit. De Matthäus is wat uitgebreider wat bloemrijker in de vertelling. Wat meer melancholisch. En de Johannes is heel erg to the point. En heel erg sec het verhaal. Dit is er gebeurd. En de Johannes is eigenlijk ook heftiger. Lijkt eigenlijk nog meer opera dan dat de Matthäus is. En ja, onze Calvinistische aard wij vinden het lijden fijn. Dus die Matthäus wordt meer geappliceerd dan... ik moet kiezen tussen twee. Het kan eigenlijk niet kiezen tussen die twee. Nee, ik kan eigenlijk niet kiezen. Ik ben Erissa Schutter. Ik zing in het koor bij de Alten. En ik zing hier nog niet zo heel erg lang. Dus het is voor mij voor het eerst dat ik die 2 passies ga zingen. Het is überhaupt voor het eerst dat ik een passie ga zingen. En meteen 2. Dus, Hoe ooit gegrepen, of misschien ook wel niet, door die passies? Kende je de stukken? Eigenlijk niet, kan ik gewoon meteen zeggen. Maar ik hou enorm veel van zingen. En ik heb wel eens meegedaan met zo'n From Scratch in de harmonie. En... daar vertelde iemand mij van, ja, maar jij... ik zei van, ik wil wel veel meer zingen, ik vind het zo heerlijk. Maar jij werkt toch bij NAL Stenden? Weet je wel, dat zij een heel goed koor hebben. Nou, zodoende ben ik hier bij het koor gekomen en zing ik nu dus mee. Wat spreek je aan de muziek? Want ik kan me voorstellen dat je voor de happening komt en het gezamenlijke. Maar het zijn wel 2 wereldstukken, hè? Ja, en dat is gewoon heerlijk om te zingen, die meerstemmigheid en die koralen. Ja, dat vind ik gewoon heel erg mooi. Ja. Zijn dat ook de mooiste stukken voor je? Nou, ik ken er nog niet genoeg om dat te zeggen. Dus daar hou ik me nog van af. Hoe hard werken is het? Want dit zijn ook hele pittige werken. Ja, het is echt de repetities, dat is echt best wel pittig, vind ik. Het is gewoon je concentratie moet je echt hoog houden, want anders dan ben je gewoon los. Dan weet je niet meer of je nou in moet zetten of niet, of op welke toon. Maar toch, ondanks dat ik wel eens moe ben voordat ik hier naartoe ga, dan heb ik er toch altijd heel erg veel zin in. En zo kijk ik ook enorm toe naar de uitvoeringen. Daar heb ik heel erg veel zin in. Spannend? Nee, eigenlijk niet, want ik hou er heel erg van. Maar ik weet wel, ik heb meegedaan met het Adventsconcert voor het eerst. En daarna miste ik het ook een beetje, zo'n stuk. Gewoon, je bent heel intensief met die 2 stukken dan bezig. En ik herken wel wat Hans zegt van, je bent echt, als je met de Matthäus zingt, dan zit je in de Matthäus. En met de Johannes, dan zit je in de Johannes. En dat merk ik zelf ook inderdaad. En je zit er zo in en je bent er zo intensief mee bezig. Dat ik dan na de hand het ook wel een beetje mis. Dat ik denk, nu hoef ik ze niet meer te zingen en te oefenen. Ik ben Anne Frans en ik zing mee met de bassen en dit wordt mijn 2e jaar. Ik heb vorig jaar voor het eerst, toen ook gelijk 2 passies achter elkaar. Nooit eerder een passie gedaan. Dus cold turkey erin. Ja, en dan maar even over vorig jaar. Hoe is het je toen bevallen? Want je staat er nu weer voor, maar toch. Had je na afloop zoiets van, dat viel me mee of juist niet? Het was wel een uitdaging, maar ik vond het echt wel waard. Want ik stond ertussen en je hebt een aantal die staan om je heen. Als je het zelf niet helemaal uit je hoofd kent, dan kun je meeliften op de anderen. Dan weet je, oh ja, zo ging het. Dus ik vond het goed te doen en het heel erg mooi om mee te maken. En ook om te zien dat de zaal muisstil is en echt de aandacht erbij heeft, dat echt heel mooi. Ja. De stukken zijn ontzettend bekend. Kun je dat ook merken aan het publiek? Bijvoorbeeld, sommigen weten elke noot, elke toon bijna uit hun hoofd. Hè? Voel je dat bij dit soort stukken? Ja, dat kun je wel zien. Je ziet de mensen echt meeneurien. En ook, ik denk als je ze zou vragen om mee te zingen, dan zouden ze dat zo doen. Ja. Ja, want het is niet niks hè, wat jullie doen. Nee, het is niet niks. Het is een uitdaging. Maar ik hou wel van een uitdaging.
Dus ja, ik zou zeggen, als je nog niet lid bent van het koor en je zit op de NHL en je denkt, ja, het is niks voor mij, want ik kan het niet. Nou, het is het proberen waard. Had je zangervaring met zingen, in welke vorm dan ook? Nou, niet professioneel, maar ik kom vanaf jongs af aan in de kerk en wij zingen daar met ook noten erbij. Dus ik begreep ongeveer noten, maar ik had nooit echt het idee van ik ben een goede zanger. Mijn ouders die wilden vroeger van ons de Singing von Trap Family maken, van de Sound of Music. Maar toen heb ik een beetje een afkeur gekregen van koortjes. Maar toen ben ik een keer naar een kerstconcert hier geweest, de kerstuitvoering van het Weihnachtsoratorium. Ja, dat vond ik zo mooi. Toen dacht ik, nou, misschien moet ik toch maar meedoen. Ja. En Bach, werd thuis ook Bach gedraaid? Ja, mijn vader is wel een Bach-liefhebber, maar ik begreep dat nooit. En toen was ik nog wat jonger natuurlijk. Nou, kijk, ik ben nog steeds jong. Maar ja, misschien toch een beetje leren begrijpen, denk ik. Leren waarderen. Waar ligt de grootste uitdaging nou voor deze beiden? Ja, ik denk dat het vooral is dat je als je nieuw bent, je kent de muziek nog niet echt goed. Ze lijken wel wat op elkaar. En ondanks dat je met meer mensen bent, zijn de inzetten soms heel erg lastig te timen naast elkaar. Dan staat er een rust, maar dat klinkt niet logisch, dus dan wil je al inzetten en dan moet je toch nog even wachten. Dus ik denk vooral de timing is heel erg lastig als je met zoveel mensen zingt. Ja. Ik heb nog een weekend om erover na te denken. Volgende. De volgende Bohinetjes. Maat 88, hè? Prik weer raakkoord. Vliet, Johan. Komt-ie. 1, 2 en 1, vliet. Ik ben Sita Westra en ik doe dit keer maar de hele Matthäus en Johannes passie voor de eerste keer mooi. En in het verleden heb ik maar de bandkoor van de Matthäus mooi zong. Dit is een rol. Mijn rol is, ik ben altijd in koor Ian. Ja. Wist dat dankzij de passies achterkwamen of zongst al eerder? Ik zong het algemeen al eerder. Ik heb vroeger in een bandkoor, in een jongerenkoor zong. En toen... dat hij op een gegeven moment weer dat kleer. En toen wil ik eigenlijk weer zongen. En toen zoek ik dus naar de NHL en ben ik hier komen zongen. Maar ja, daar staan er eerst 2 passies op een poster. Ja, dat is wel uniek. Nou ja, de Matthäus die koer ik al voor de helft, omdat Bennekoor in de eerste helft mooi zong. Dus de eerste keer dat ik die bij jij, dacht ik, dit krijgt direct weer zo'n sentiment wat omheen komt. Omdat ik hem al heel vaak jet en een deel ervan hier mooi zong. Maar dat is dan echt die tweede helft maar zongen. En dat is dan alles maar zongen. En echt dus de Johannes, dat is wel pittig. Maar het is maar een heel koor. En er zijn heel veel mensen om die een bol kennen. Dus daar kist heel makkelijk op mooi gaan. En ja, dat is dan toch geweldig. Ja. Vies het moeilijk of valt het daar? Want het komt heel moeilijk oer namelijk. Ja, ik moet zeggen, ik vind ze echt wel pittig, vooral omdat het zwaardoggen. Maar uiteindelijk is het best wel. Vooral omdat het maar zo'n groep is. En vooral dat er altijd wel iemand op inderdaad mooi kiest liften en kiest welke noodhek. En op een gegeven moment, als dat dan heel vaak doet, dan komt hij in een hal te zitten. En dat is zeker nog wel pittig en zeker nog goed oefening. Maar nee, het is te dwan, hoe moeilijk het ook is. Hoe is het met uitspraak? Uitspraak in het Duits? Nou ja, omdat het vaak heet yes, dan komt dat echt wel. En in de repetities hebben we het echt heel veel over de uitspraak, omdat het hele koor dezelfde uitspraak moet hebben. Dus op zich is dat net heel moeilijk. Ja, de passies. Welke van de 2 spreekt hij het meest doen of haast net zijn voorkeur? Ik heb echt voorkeur naar de Johannes. En ik denk dat dat echt het bombastische is wat die kind heeft. En voor mij eigenlijk omdat die nij is, dat het toch weer anders voelt als de Matthäus. Ik wil het Matthäus voor mij meer sentiment. De Johannes viel het saffelen misschien nijer. En dat is ook omdat ik hem voor het eerst zong.